Het nieuwe college van deputaire Steden heeft vanmorgen zijn plan voor de komende 4 jaar gepresenteerd. 4 partijen zitten in dat college: het CDA, de VVD, de FNP en voor het eerst de SP, de Socialistische Partij. Aan tafel is verslagjouwer Gerrit de Boer, ons schout. Gerrit, de wiesmoment met de presentatie van het akkoord Mai Elkenien voor Elkenien. Wat betekent dat eigenlijk? Dat is vanzelf het nieuwe elan. Dat proberen ze uit te drukken in het programma. Iedereen met mij praten. We binnen voor iedereen. We willen tussen de mensen staan. Sander de Rauwer zei het zo. Deze coalitie had een oren werkwijze. Dat is namelijk, je bent alle keer gelijkwaardig. En alle keer doch je echt mooi onderschreeuwen. Orentijden, wie het zei, bij het CDA, dan wie er 1 of 2 wie een heel grut en een tredden die kon tekenen bij het kruisje. Nou, dat wil ik per vast net. Dat vind ik net van de nieuwe politiek. Dus waar zijn iedereen doch mooi. Dit is een jouw partij, maar ook de oppositie krijgt de kans om ideeën te gaan. En dat is nij en goed en verfrissend. Nou, verfrissend, harmonie. Dit is even naar het programma, naar de inhoud. Wat valt hier op? Nou, het is wel zo dat bijvoorbeeld in dat mailkoor dat ze in ieder geval wel al herkenbaar binnen in het programma. Er wordt wat on eerder zwaar, er wordt naar de economie zoen, er wordt zoen naar belastingverleging, er wordt zoen naar duurzame energie. Al die punten die in de programma's van de diverse partijen naar voren komen. Ik had er een perenberichtje gezet. Een tal punten springen eruit voor de komende 4 jaar hier. In 2024 moet 25% van de energie die we met elkaar gebruiken uit duurzame bronnen komen. Daarmee geen nieuwe wiemoen meer bijkomen op het land. De opzinten in de wegenbelasting, de enige belasting die de provincie heeft, gaat mij 30% naar onderen. De komst van een universiteit, dus aan de halfde faculteit van Grains, is nog net wis. Eerst moet goed onderzocht worden of het wel rendabel is. Een eigen omroep in de eigen taal is wichtig. Omroep Friesland, maar daarom zelfstandig en Friestalig blijven. Ja, Gerrit, dan ga je nog die energie 24% uit duurzame bronnen in 2024. Dat is wel heel ambitieus, hè? Dat is heel ambitieus. 16% in 2020, 24% in 2024. Dat is zelf een fixed doelstelling. Ze binden dat echt van plan. Dus er moet flink de schouders onder. En het is afwachten dat ze dat opredden. Want we gaan natuurlijk bij het energieakkoord van het kabinet. Ik zie dat het best wel moeilijk is om je doelstellingen te halen. Dan moet iedereen meedoen. En dan moet er mogelijk nog een heeltje aan. Ja. Dan even nu de omroep Friesland. Die moet zelfstandig blijven. Dat is leuk. Komt er geld bij? Op dit stuit net. En Sietske Poepjes, de deputaire die er nou in portefeuille is, zei dat ik heel toe. Zei, het is voor u absoluut een wichtig punt. Omroep Friesland moet zelfstandig blijven. Maar ja, ik zal nou net zeggen dat we alle gat een stapje. Want dat neemt dus onderhandelingspositie natuurlijk heel dat wij richting Sander Dekker, de staatssecretaris. Die moet eerst maar duidelijk zien laten wat hij wil en wat hij versteert. Ja. Nou, dat wordt dus een onderhandeling. Nou, dan even de popjes, de persoon die de deputaire binnen, no. Kun je er wat over vertellen? Nou, laten we eerst maar eens even zien. Okay. 12 van de 4 deputairen binnen oude bekenden. Sietske Poepjes van het CDA en Johannes Kramer van de FNP zie het nek in het vorige college. Sander de Rauwe van het CDA kennen we vanzelfs van de Tweede Kamer, maar als deputaire is er nee. Klaas Kielstra is al een skofte voorman van de VVD, maar hij ziet nog neer in het college. Michiel Schrier van de SP met gereest de grutte onbekende neemt worden. Ik ben niet geboren in Friesland, maar wel getogen in Friesland. Ik woon mijn leven lang al in Drachten, Smallingenland. Wat is jouw ondervinding in de politiek? Mijn ervaring in de politiek is dat ik al bij elkaar ongeveer 7 jaar raadslid ben in de gemeente Smallingenland. En daarnaast doe ik al jarenlang bestuurlijke functies voor de SP, ook in Smallingenland. Ja, dat is dus de nieuwe man in het college, Schrier. Het belangrijke portefeuille kregen, hè? Milieu, duurzame energie, sociaal beleid. Wat vertrouwen in die man? Nou, dat maken we nou echt afwachten. Dit is een jongen die al bekend is in de gemeente Smallingenland, maar die natuurlijk voor de provincie toch wat een onbeschermd beleid is. Hij maakt zien laten wat er kan. Hield toch ook wel een beetje van Sander de Rauwe, die uit de landelijke politiek komt en daar in de Kamer zitten had, maar natuurlijk bestuurlijk nog net volle zien laten had. Dus dat is een spannende affaire voor de komende tijd. Ja, nou, we horen het in de gaten. Dank u wel, Gerrit de Boer.